Les 1. Prestigieuze universiteiten. Heb je wel eens gehoord van de beste universiteiten in Canada? Jazeker. De Universiteit van Toronto en NC Gill University staan beide hoog aangeschreven. Absoluut. Ze trekken studenten van over de hele wereld aan. En ze bieden zulke uiteenlopende programma's en mogelijkheden. Ja, het is indrukwekkend hoe zij bijdragen aan onderzoek en innovatie. Precies. Bovendien is het campusleven bruisend en vol activiteiten. Dat kan ik me voorstellen. Het moet inspirerend zijn om in zo'n omgeving te zijn. Zeker, het is een geweldige kans om mensen uit verschillende culturen te ontmoeten. Dat is wat het universitaire leven zo verrijkend maakt. Les 2. Aankomst in een nieuw land. Hoe was de vlucht naar het nieuwe land? Het was lang maar comfortabel, en ik ben blij dat ik hier ben. Goed om te horen. Heb je wat kunnen uitrusten in het vliegtuig? Jazeker, het hielp me om te wennen aan het tijdsverschil. Geweldig. Waar kijk je het meest naar uit tijdens je verblijf? Ik kan niet wachten om de lokale cultuur te ontdekken en traditioneel eten te proberen. Dat klinkt geweldig. Eten is zo'n belangrijk onderdeel van reizen. Zeker, het is alsof je een stukje cultuur proeft. En het zal ook leuk zijn om nieuwe mensen te ontmoeten. Les 3. Inchecken. Ik wil graag inchecken op de 15e E en uitchecken op de 18e E. Klinkt goed. Heb je al gereserveerd? Nog niet, maar ik ben van plan om het binnenkort te doen. Geweldig. Het is altijd het beste om vooraf te boeken voor een gerust gevoel. Precies. Ik wil er zeker van zijn dat alles soepel verloopt. Ja, en als u vroeg incheckt, kunt u zich gemakkelijker installeren. Absoluut. Ik haat het om te moeten haasten als ik aankom. Ik ook. Een ontspannen start kan zoveel verschil maken. Het gaat erom dat je de reis vanaf het begin leuk maakt. Les 4. Veiligheid voorop. Ik maak me ook zorgen over de veiligheid als ik alleen reis. Heeft iemand advies? Zeker, blijf je altijd bewust van je omgeving. Dat is zo belangrijk. Waar moet ik nog meer op letten? Probeer op te gaan in de massa en zorg dat u niet te veel aandacht trekt. Goed punt. Ik zal mijn waardevolle spullen ook veilig opbergen. Ja, het is verstandig om een plan te hebben voor noodgevallen. Dat is geruststellend. Ik zal ervoor zorgen dat ik belangrijke contacten bewaar. Precies, en vertrouw op je instinct, dat heeft meestal gelijk. Ik waardeer je tips. Ze helpen me echt om mijn zorgen te verlichten. Les 5. Een oplaadbare kaart krijgen. Jazeker, u kunt bij elk station een oplaadkaart kopen. Dat is echt handig. Hoe werkt het precies? U hoeft alleen maar naar de ticketbalie te gaan, dan regelen zij het voor u. Klinkt makkelijk. Kan ik er geld op storten wanneer ik maar wil?
Ja, je kunt hem op elk gewenst moment herladen. Dat is erg handig. Dat zou mij een hoop gedoe besparen tijdens het reizen. Precies. Bovendien is het veiliger dan contant geld bij je hebben. Helemaal mee eens. Ik ga er zeker eentje halen voor mijn volgende reis. Goed idee. Het zal uw reiservaring een stuk soepeler maken. Les 6. De perfecte tops vinden. Geweldig. Laten we beginnen met het zoeken van wat topjes voor je. Ja, wat is je maat? Ik wil er zeker van zijn dat we de juiste maat krijgen. Ik draag meestal een medium. En jij? Ik ben klein. Het is altijd leuk om samen te winkelen. Absoluut. We kunnen elkaar helpen de beste stijlen te kiezen. Ja, en ik vind het leuk om verschillende kleuren uit te proberen. Ik ook. Het is fijn om in de spiegel te zien wat er het beste uitziet. En het is altijd een goed idee om meningen te vragen. Precies. Laten we een paar geweldige tops zoeken waar we allebei dol op zijn. Les 7. Heerlijke maaltijdidee. Klinkt heerlijk. En wat dacht je van bijgerechten? We kunnen er een simpele komkommersalade bij maken. Dat zou verfrissend zijn. Ik hou van salades met een beetje kreunig. Ja, en het is zo makkelijk te bereiden. Gewoon snijden en mengen. Geweldig. Welke dressing denk je dat we moeten gebruiken? Een lichte vinaigrette is een mooie aanvulling. Akkoord. Het voegt smaak toe zonder dat het te zwaar is. Precies, het maakt het hoofdgerecht helemaal af. Ik kan niet wachten om samen van deze maaltijd te genieten. Les 8. Consumentengedrag begrijpen. De software-industrie groeit voortdurend, niet waar? Ja, het is fascinerend om te zien hoe technologie evolueert. Hoe zit het met het consumentengedrag? Heb je gemerkt hoezeer het verandert als er nieuwe trends zijn? Absoluut. Mensen passen zich voortdurend aan nieuwe innovaties aan. En bedrijven moeten bijblijven om concurrerend te blijven. Ja, inzicht in consumentengedrag is cruciaal voor succes. Precies. Het helpt bedrijven om hun producten effectief af te stemmen. Bovendien kan het waardevolle inzichten opleveren over de marktvraag. Ik vind het fascinerend hoe psychologie een rol speelt in marketing. Les 9. Snelle reacties zijn belangrijk. Ik waardeer uw hulp en snelle reactie. Natuurlijk, wij streven ernaar om u de best mogelijke service te bieden. Dat is duidelijk. Het maakt echt een verschil in de klantervaring. Dank u wel. Wij geloven dat tijdige communicatie essentieel is. Absoluut. Het schept vertrouwen in uw merk. Ja, en het moedigt klanten aan om terug te komen. Ik ben blij dat ik een bedrijf zie dat zoveel waarde hecht aan zijn klanten. Wij doen ons best. Uw feedback is altijd welkom. Ik zal mijn positieve ervaring zeker met anderen delen.
Les 10. Aanpassingen en suggesties. Als we een aantal wijzigingen doorvoeren, denk ik dat het project beter kan worden. Ik waardeer je suggesties. Wat heb je in gedachten? Misschien kunnen we de tijdlijn aanpassen om meer onderzoek mogelijk te maken. Dat is een geweldig idee. Het zou ons de kans geven onze aanpak te verfijnen. Precies. Bovendien is het belangrijk om zoveel mogelijk gegevens te verzamelen. Ja, en het zou de algehele kwaliteit van ons werk verbeteren. Ik ben blij dat we hierover op één lijn zitten. Absoluut. Samenwerking leidt altijd tot betere resultaten. Laten we deze veranderingen doorvoeren en zien hoe het gaat. Les 11. Na een lange dag. Na het werk neem ik de bus naar huis. Zo heb ik tijd om te ontspannen. Dat klinkt goed. Heb je een vaste routine als je thuis komt? Ja, ik eet meestal een hapje en kleed me dan meteen om. Dat is een goede manier om te ontspannen. Wat eet jij het liefst? Meestal kies ik voor fruit of noten, iets lichts en gezonds. Goede keuze. Het is altijd fijn om na een lange dag even bij te tanken. Absoluut. En dan kan ik me concentreren op mijn avondactiviteiten. Heb je hobby's? Ja, ik lees graag of kijk graag een goede serie om te ontspannen. Les 12. Idee brainstormen. Hallo, ik ben aan het brainstormen over ideeën voor een nieuwe marketingstrategie. Dat is spannend. Welke richting denk je op? Ik overweeg om via sociale media een jonger publiek te bereiken. Dat klinkt slim. Jonge consumenten hebben zoveel invloed. Precies. Ze zetten vaak trends die anderen volgen. Hoe gaat u hen effectief betrekken? Ik denk dat je met interactieve content echt de aandacht van je publiek kunt trekken. Jazeker. Polls, quizzen en lieve video's kunnen heel effectief zijn. Fijn dat je het ermee eens bent. Laten we deze ideeën verder uitwerken. Les 13. Toekomstplannen. Nog niet, maar ik ga er binnenkort heen. Dat klinkt als een geweldig idee. Waar ben je van plan heen te gaan? Ik overweeg een uitstapje naar de bergen om te gaan wandelen. Dat klinkt verfrissend. Ik ben dol op de natuur. Ja, het is een perfecte manier om mijn batterijen op te laden. Helemaal mee eens. Wandelen is ook een geweldige workout. Precies. Bovendien zijn de uitzichten altijd de moeite waard. Ik kan niet wachten om alles over je reis te horen. Ik zal mijn ervaringen zeker met jullie delen. Les 14. Historische veerkracht. Het is interessant hoe de baronnen besloten zich te verzetten tegen onredelijke eisen aan het land. Ja, het laat zien hoe zij opkwamen voor hun rechten en die van het volk. Precies. Het is een belangrijk moment in de geschiedenis dat het bestuur vorm gaf.
en het benadrukt de machtsstrijd tussen autoriteit en heersende klasse. Klopt. Zulke beslissingen leiden vaak tot grote veranderingen. Ja, en ze scheppen precedenten voor toekomstige generaties. Het is fascinerend hoe de geschiedenis ons kan leren over veerkracht. Absoluut. Leren uit het verleden helpt ons het heden te begrijpen. Ik denk dat het cruciaal is om deze verhalen levend te houden. Les 15. De verslaving aan apparaten. Absoluut, het is ongelooflijk hoe verslaafd we zijn geraakt aan deze kleine apparaten. Ik weet het, het is bijna alsof we niet meer zonder kunnen. Precies. Ik merk dat ik naar mijn telefoon grijp, zelfs als ik hem niet nodig heb. Ik ook, je kunt zo makkelijk verdwalen in sociale media of games. Klopt. Soms vraag ik me af wat we deden voor de komst van smartphones. Moeilijk voor te stellen. Vroeger spraken we vaker face to face met elkaar. Ja, en tegenwoordig communiceren we via schermen. Het is eigenlijk een tweesnijdend zwaard, we zijn meer verbonden, maar ook meer geïsoleerd. Dat is waar. Het vinden van evenwicht is essentieel voor ons welzijn. Les 16. Interessante professionals ontmoeten. Geweldig. Heb je interessante professionals ontmoet op de conferentie? Ja, ik heb een aantal inspirerende mensen ontmoet die hun innovatieve ideeën deelden. Dat klinkt spannend. In welke vakgebieden zaten ze? De ene ging over duurzame mode, de andere over technologische ontwikkeling. Oeh, dat zijn momenteel twee heel relevante gebieden. Absoluut. Ze hebben allebei zoveel passie voor wat ze doen. Het is altijd motiverend om te horen van mensen die het verschil maken. Ja, en hun enthousiasme werkte aanstekelijk. Dat kan ik me voorstellen. Zijn er specifieke ideeën die je aanspreken? Les 17. Eetervaring. Deze restaurants serveren soms ook goede wijnen bij het eten. Natuurlijk, een goede wijncombinatie kan de eetervaring nog aangenamer maken. Absoluut. Het voegt een compleet nieuwe smaaklaag toe aan de maaltijd. Ja, en het is een geweldige manier om verschillende smaken te ontdekken. Ik vind het geweldig hoe wijn verschillende gerechten zo goed kan complementeren. Ik ook. Het is alsof je een perfecte harmonie van smaken creëert. Zijn er specifieke wijnen die u lekker vindt bij bepaalde gerechten? Meestal drink ik liever een mooie rode wijn bij pasta en een frisse witte wijn bij zeevruchten. Goede keuzes. Wijn kan de maaltijd echt verrijken. Les 18. De personages van het toneelstuk. Ik zal de rol van de heks spelen in het komende toneelstuk. Klinkt leuk? En hoe zit het met de jongen die Hansje speelt? Hij moet een korte broek en een shirt dragen wat goed bij het personage past. Dat is interessant. Het legt de onschuld van de kindertijd vast. Ja, en de kostuumkeuzes brengen de personages echt tot leven. Ik vind het geweldig hoe kostuums het verhaal kunnen versterken.
Precies. Het zorgt ervoor dat het publiek zich beter kan identificeren met de personages. Ben je enthousiast om op te treden? Zeker, het is altijd spannend om op het podium te staan. Les 19. Boodschappen en plannen. Wil je vandaag boodschappen doen? Tuurlijk, wat moeten we kopen? Ik denk dat we moeten beginnen met wat fruit en groenten. Goed idee. Versee-producten zijn altijd een must. En we hebben ook wat snacks nodig voor de week. Ja, misschien zijn wat noten en yoghurt wel lekker. Klinkt als een goed plan. Hebben we genoeg basisbenodigdheden in huis? Dat denk ik wel, maar voor de zekerheid moeten we toch even in de voorraadkast kijken. Klopt. Het is altijd goed om een lijstje te hebben om te voorkomen dat je iets vergeet. Les 20. Kostenoverwegingen. Ik weet de exacte prijs niet zeker, maar het is vrij duur. Dat is begrijpelijk. Kwaliteit heeft vaak een prijs. Ja, en soms is het de moeite waard om in iets duurzaams te investeren. Precies. Welke items overweeg je? Ik kijk naar wat elektronica die goede recensies heeft. Die kunnen prijzig zijn, maar een goede garantie kan helpen. Ja, met die zekerheid heb ik een beter gevoel over de aankoop. Absoluut. Het draait allemaal om de balans tussen kwaliteit en prijs. Ik ben het ermee eens. Ik wil er zeker van zijn dat ik waar voor mijn geld krijg. Les 21. Betrouwbare merken kiezen. Meestal kies ik voor bekende merken die goede garanties bieden. Dat is een slimme aanpak. Het betekent vaak betere kwaliteit en ondersteuning. Precies. Ik heb meer vertrouwen als ik bij vertrouwde merken koop. Ja, en het is geruststellend om te weten dat ze achter hun producten staan. Heb je favoriete merken waar je op vertrouwt? Ik houd echt van merken die bekend staan om hun klantenservice. Dat is belangrijk. Goede ondersteuning kan een enorm verschil maken. Absoluut. Het draait allemaal om gemoedsrust bij het doen van een aankoop. Helemaal meens. Investeren in betrouwbare merken is altijd de moeite waard. Les 22. De komende reisplannen. Hey, heb je al nagedacht over onze aanstaande reis? Absoluut. Ik kan niet wachten om samen een nieuwe plek te verkennen. Ik ook. Ben je al begonnen met plannen wat we gaan zien? Ja, ik heb een aantal interessante attracties en restaurants opgezocht. Klinkt geweldig. Ik vind het heerlijk om lokale gerechten te proberen als ik op reis ben. Ik ook. Eten is zo'n belangrijk onderdeel van de ervaring. Zijn er specifieke gerechten die je graag wil proberen? Zeker, ik wil de specialiteiten uit de regio proeven. Het wordt een avontuur voor onze smaakpapillen. Les 23. Optreden in Las Vegas. Las Vegas is een geweldige plek om op te treden. Absoluut.
De beloning is er goed en het publiek is dankbaar. Ja, het is de moeite waard om op te treden voor zo'n enthousiast publiek. Ik kan het me voorstellen. De energie moet ongelooflijk zijn. Absoluut. Het motiveert je echt om een geweldige show neer te zetten. Zijn er binnenkort optredens gepland? Dat hoop ik. Optreden in Vegas is een droom voor veel artiesten. Ja, het is een fantastische kans om je talent te laten zien. Ik kan niet wachten om het met eigen ogen te ervaren. Les 24. Essentiële bewodigdheden voor thuisgym. Ik zal die suggesties zeker overwegen. Zijn er nog andere onmisbare items voor een thuisgym? Jazeker, misschien is het handig om wat halters en een yogamat mee te nemen. Klinkt goed. Halters zijn veelzijdig en geschikt voor verschillende trainingen. Precies, en een yogamat is perfect voor rek- en streekoefeningen. Hoe zit het met cardioapparatuur? Moet ik daar ook in investeren? Als u de ruimte heeft, is een loopband of home trainer een goed idee. Goed punt. Het is belangrijk om opties te hebben voor cardiotraining. Ja, afwisseling houdt het interessant en zorgt voor motivatie. Ik ben enthousiast om mijn sportschool thuis in te richten. Les 25. Muzikale smaak. Mensen hebben verschillende muzieksmaken, nietwaar? Absoluut. Sommige mensen houden van rockmuziek, terwijl anderen meer van pop of jazz houden. Ja, het is fascinerend hoe muziek bij ieder individu anders kan resoneren. Zeker, ik merk dat mijn stemming vaak beïnvloedt wat ik wil luisteren. Dat klinkt logisch. Soms heb ik zin in iets vrolijks en soms heb ik liever iets rustigs. Precies, het is als een soundtrack bij onze gevoelens. En muziek kan ook herinneringen oproepen. Ja, bepaalde liedjes herinneren mij altijd aan specifieke momenten uit mijn leven. Het is verbazingwekkend hoe krachtig muziek onze emoties kan beïnvloeden. Les 26. Competitieve tenniswijs. Het is ongelooflijk om er zo lang over na te denken om competitief tennis te spelen. Ja, en 5 jaar na zijn pensionering werd zijn leven gered door een spoedprocedure in het ziekenhuis. Dat moet een schokkende ervaring voor hem zijn geweest. Zeker, het herinnert ons eraan hoe snel dingen kunnen veranderen. Ik kan me alleen maar voorstellen welke emoties hij toen voelde. Toch, een gezondheidsalarm kan de zaken echt in perspectief zetten. Ja, het zorgt ervoor dat je passie voor de sport nog meer waardeert. Precies, het is inspirerend om te zien hoe atleten zulke uitdagingen overwinnen. Ik ben blij dat hij de zorg heeft kunnen krijgen die hij nodig had. Les 27. Publieke perceptie. Het is interessant om te bedenken dat een publieke uitspraak van een vrouwelijke atleet anders kan worden opgevat. Ja, als het door een man was gemaakt, had het misschien niet zoveel aandacht gekregen. Precies.
Het benadrukt de dubbele maatstaven die vaak in de sport bestaan. Het is waar, een vrouwelijke atleet kan een hard stempel krijgen als ze haar mening geeft. Maar als een man hetzelfde doet, wordt dat vaak gezien als zelfverzekerd of assertief. Ja, het is frustrerend hoe vooroordelen de publieke opinie kunnen beïnvloeden. Ik denk dat het cruciaal is dat alle atleten hun stem kunnen laten horen. Absoluut. Iedereen verdient het om gehoord te worden, ongeacht geslacht. Ik geloof dat deze gesprekken kunnen leiden tot positieve veranderingen in de sportwereld. Les 28. Netwerken in de industrie. Ik raad u ten zeerste aan om te netwerken en op de hoogte te blijven van de trends in de sector. Dat is een geweldig advies. Verbonden zijn kan zoveel deuren openen. Ja, en het is cruciaal voor persoonlijke en professionele groei. Absoluut. Hoe netwerk je meestal? Ik bezoek branche-evenementen en maak gebruik van sociale mediaplatformen zoals LinkedIn. Dat zijn effectieve strategieën. Het draait allemaal om het maken van betekenisvolle verbindingen. Precies! Het delen van kennis en ervaringen kan voor iedereen voordelen opleveren. Ja, en het is een geweldige manier om nieuwe mogelijkheden te leren kennen. Netwerken kan je ook helpen om mentoren te vinden die je begeleiden tijdens je carrière. Les 29. Hulp bij thuiszorg. Er zijn organisaties die thuiszorg verlenen aan mensen die dat nodig hebben. Dat is echt belangrijk. Het helpt mensen hun zelfstandigheid te behouden. Ja, vooral voor ouderen en mensen met een beperking. Precies. Ondersteuning thuis kan een enorm verschil maken in de kwaliteit van leven. Ik ben het ermee eens. Het is geruststellend om te weten dat er hulp beschikbaar is wanneer dat nodig is. Ja, deze diensten kunnen worden afgestemd op individuele behoeften. Het is geweldig dat er hulpmiddelen voor gezinnen zijn. Absoluut. Iedereen verdient liefdevolle zorg. Ik hoop dat meer mensen zich bewust worden van deze diensten. Les 30. Humor begrijpen. Er komen veel mensen uit andere landen hierheen en zij begrijpen onze comedy niet. Dat klopt. Humor kan heel cultureel bepaald zijn. Ja, wat grappig is in de ene cultuur, kan in een andere cultuur niet zo goed vertaald worden. Precies. Dat kan tot misverstanden of ongemakkelijke momenten leiden. Ik denk dat het belangrijk is om rekening te houden met culturele verschillen als het om humor gaat. Ja, en om de diversiteit aan komische stijlen te waarderen. Ik vind het geweldig hoe comedy de maatschappelijke normen en waarden kan weerspiegelen. Absoluut. Het is fascinerend om te zien hoe humor zich ontwikkelt in verschillende culturen. En als het goed wordt gedaan, is het een geweldige manier om contact te maken met anderen. Les 31. Sympathie door ervaring. Ze kreeg een deel van haar zicht terug en wist sindsdien hoe het was om blind te zijn. Dat is ongelooflijk krachtig. Het moet haar perspectief compleet veranderd hebben. Ja, ze werd een sympathieke lerares die begrip had voor de uitdagingen van haar leerlingen. Dat is inspirerend. Het laat zien hoe persoonlijke ervaringen onze empathie kunnen vormen. Precies.
Ze heeft waarschijnlijk een diepere connectie met haar studenten. Ja, haar reis maakt haar tot een rolmodel voor doorzettingsvermogen. Ik denk dat het belangrijk is dat docenten zich kunnen inleven in de problemen van hun leerlingen. Absoluut. Het creëert een stimulerende leeromgeving. Het is verbazingwekkend hoe tegenspoed tot meer mededogen kan leiden. Les 32. Winkelervaring in de buitenlucht. Meestal ga ik naar een nabijgelegen outdoorwinkel. Daar hebben ze een ruime keuze. Dat klinkt handig. Wat zoek je daar meestal? Ik zoek vaak naar kamperuitrusting of wandeluitrusting. Goede keuze. Het is essentieel om goede uitrusting te hebben voor buitenavonturen. Ja, en er is altijd deskundig personeel aanwezig dat u graag aanbevelingen doet. Dat is een groot pluspunt. Het is fijn om advies van experts te krijgen. Precies. Het zorgt ervoor dat ik weloverwogen aankopen doe. Zijn er favoriete merken waar je naar op zoek bent? Ik geef de voorkeur aan merken die bekend staan om hun duurzaamheid en prestaties. Les 33. Omgaan met verdriet. Toen Iran en mijn huwelijk ten einde kwamen, werd ik geconfronteerd met mijn diepste verdriet. Dat klinkt ongelooflijk moeilijk. Hoe ben je daarmee omgegaan? Ik heb veel emoties doorgemaakt, maar ik wist dat ik een manier moest vinden om te genezen. Ja, het is belangrijk om jezelf toe te staan die emoties te voelen. Precies. Ik heb ook steun gezocht bij vrienden en familie. Dat is een geweldig idee. Jezelf omringen met dierbaren kan troostend zijn. Het heeft mij echt geholpen om alles wat ik heb meegemaakt te verwerken. Dat kan ik me voorstellen. Genezing kost tijd, maar het is een cruciale reis. Ja, ik heb in die periode veel over mezelf geleerd. Les 34. Prestaties belonnen. Ik stel kleine doelen voor mezelf en beloon mezelf met iets lekkers als ik ze behaal. Dat is een fantastische strategie. Het houdt je gemotiveerd zonder je gezondheid in gevaar te brengen. Precies. Ik vind dat kleine beloningen de reis leuker maken. Welk soort beloningen kiest u meestal? Soms koop ik mezelf een nieuw boek of een mooi shirt. Dat zijn geweldige keuzes. Het is fijn om jezelf te trakteren op je harde werk. Ja, en het versterkt positief gedrag. Ik denk dat het stellen van duidelijke doelen een slimme manier is om gefocust te blijven. Zeker. Het helpt me mijn voortgang bij te houden en mijn successen te vieren. Les 35. Favoriete kleuren. Mijn tweede favoriete kleur is blauw. En jij? Dat is interessant. Ik hou ook van blauw. Het is zo'n rustgevende kleur. Absoluut. Sommige dingen zijn blauw, zoals de lucht en het water. Ja, dat zijn perfecte voorbeelden. Blauw verbindt ons echt met de natuur. Toch, ik word er helemaal rustig van als ik een strak blauwe lucht zie. Ik ook, en ik draag graag blauw, het fleurt mijn dag altijd op. Het is bovendien veelzijdig. Je vindt het in zoveel tinten.
Zeker weten, van marineblauw tot hemelsblauw, er is voor iedereen een perfecte tint. Ik vind het verbazingwekkend hoe kleuren onze stemming kunnen beïnvloeden.